gezond en rijk ook nog. Amen. Woe. Zeg tegen je buurman: God zegen. Ik heb een nieuwe gezin. Afi. Hoe is het met Afi? Wauw, ik heb je al lang niet meer gezien. Je hebt 2 kinderen nou. Wauw, perfect. Jij bent gezegend, jongeman. Jij bent gezegend. Geef applaus voor de Heer. Amen. Woe. Halleluja. Zijn jullie klaar om de Heer te dienen? Zijn jullie klaar om Hem te worshipen? Amen. Wij zijn gezegend. Onze taak Hem aanbieden. Amen. Zullen we gaan eens bidden? Bapa di dalam surga, terima kasih Tuhan untuk segalanya. Dank u wel voor dit alles. Kau telah memberkati kami, U heeft ons gezegend. bahkan kami menjadi berkat untuk orang lain. Wij zijn ook een zegen voor de anderen. Karena hanya anugerah-Mu Tuhan. Dit is alleen maar door uw genade. Dan itu pagi hari ini kami datang kepadamu. En daarom komen wij vanochtend naar u toe. Kami mau memuji nama-Mu. Wij willen uw naam loven. Kami mau membesarkan Wij nama-Mu. willen uw naam vergroten. Kami mau tinggikan nama-Mu Wij Tuhan. willen uw naam verhogen. Tanda terima kasih kami kepadamu Tuhan. Van onze dankbaarheid naar u toe. Satu yang kami minta Bapa, Eén ding vragen wij, Heer. biarlah Roh-Mu Dat uw heilige geest membimbing kami untuk memuji dan menyembah Engkau, ons gaat leiden om te loven en te sehingga prijzen. kami memuji Engkau dengan roh dan kebenaran Tuhan. Zodat wij in de waarheid u kan loven en prijzen. Biar semua ini, Dat dit alles, apa yang kami lakukan, dat wat wij nu aan het doen zijn, dengan suara kami memuji dan menyembah Engkau, met ons stem u loven en supaya prijzen. menjadi dupa yang harum Tuhan. Dat het een aangename geur mag zijn voor Karena u. kami percaya, Want wij geloven, 2 atau 3 orang bersekutu di dalam nama-Mu, 2 of 3 personen die vergaderen in Kau uw hadir di naam, tempat ini. bent u aanwezig. Dan kehadirat-Mu lah Tuhan, En uw aanwezigheid kerinduan kami Tuhan. is ons verlangen. Haleluya. Standing in awe of your grace, setting my feet in your name, entering into your presence, to behold you face to face. Yes, Lord. God of all heaven and earth, holding me into your grace, unfalling love that surrounds me. Oh God, I stand amazed, my Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you, in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart ever true. Bring me to the cross, I follow you. I follow you. Yes, I will, Lord. I will follow you, my Jesus. I follow you. I follow you. Yeah. I follow
your presence, Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you, in this place that I run. No longer my race, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Bring it to the cause, I follow you. I follow you. Yes, I follow you. I follow you, Jesus. Yes, I will. Let my life follow you. I follow you. I follow you. We are standing before you, Lord. Worship you. I worship you. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that made these hearts adore you. Hope of a life spent with you. Oh, here I am to worship. Here I
will make room for you to do whatever you want, to do whatever you want. I will make room for you. Yes, Lord, whatever you want, here we are standing for you. To do whatever you want, we will make room for you, Lord. I will make room for you. To do whatever you want, to do whatever you want, to do whatever you want, to do whatever you want. I will make room for you. To do whatever you want to do whatever you want to. We worship you, Lord. We worship you, Father. Here is where I lay down every burden, every crown. This is my surrender. This is my surrender. Here is where I lay down every line, every doubt. This is my surrender. I will make room for you. Father, do whatever you want to do, wherever you want to do, wherever you want. I will make room for you. Yes, Lord. Fill us, wherever you want to. Holy Spirit, wherever you want. Holy Spirit, break down the walls. All my religion, your way is better. Your way is better. Shake up the ground. All my creation, break down the walls. All my religion, your way is better. Your way is better. Your way is better. Shake up the ground. All my creation, break down the walls. All my religion, your way is better. Your way is better. Shake up the ground. All my creation, break down the walls. All my religion, your way is better. Your way is better. Shake up the ground. All my creation, break down the walls. All my religion, your way is better. Your way is better. Shake up the ground. All my creation, break down the walls. All my religion, your way is better. Your way is better. Shake up the ground. All my creation, break down the walls. All my religion, your way is better. Your way is better. I will make room for you, Lord Jesus. Whatever you want to. Yes, Lord, to do whatever you want to. I will make room for you. Whatever you want to. This is our promises. Whatever you want to. I will make room, Lord. I will make room for you. Do whatever you want to. Do whatever you want to. We worship you, Father. Worship Him.
Worship Him. Worship Him. Worship Him. Let your heart, let your voice praise God. Almighty. We worship you. We worship you, Lord. We worship you. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. Altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. Altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. I love you, Lord. I love you. You are all in all in my life. I love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. Say something, God, to God. Say, I love you, Lord. I love you, Jesus. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. And my heart is full
is heaven to me. Your presence is heaven to me. Who is like you, Lord, in all the earth? Matchless love, beauty, endless love. Yes, nothing in this world can satisfy. Jesus, your captain won't run down. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Treasures of my heart and of my soul. In my weakness, you are merciful. Redeemer of my past and present wrong. Owner of my future days to come. Yes. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Something like your presence, Lord. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Oh, Jesus, oh, Jesus. Your presence is heaven to me. Oh, Jesus, oh, Jesus. Your presence is heaven to me. Oh, Jesus, oh, Jesus. Your presence is heaven to me. Oh, Jesus, oh, Jesus. Your presence is heaven to me. Oh, Jesus, oh, Jesus. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me, Lord. Yes, oh, hallelujah, Jesus. We need your presence, God. We need your presence right now. Ora la bashe, karabara la babash. Ora la takarabaya. You are the one we love, Jesus. Oh, your presence, yes, your presence. Your presence,
Untuk fresh anointing yang Engkau beri kepada setiap anak-anak-Mu. Voor de nieuwe salving voor al uw kinderen. Kami hanya memerlukan Engkau, Roh Kudus. We hebben alleen u nodig, Heilige Geest. Kami perlu Engkau untuk menuntun kami dalam kehidupan kami. We hebben u nodig om ons te leiden. Karena tidak ada Tuhan yang hidup seperti Engkau, Yesus. Er is geen andere God die net als u is. Kami percaya Wij geloven, di mana ada Your presence, God, daar waar u aanwezig bent, Heer, akan terjadi sesuatu yang luar biasa di dalam zal er iets kehidupan. buitengewoons gaan gebeuren, Heer. Kami percaya yang sakit sudah disembuhkan. Wij geloven degenen die ziek zijn, die zijn genezen. Yang sedih sudah Engkau beri sukacita luar biasa. Die verdrietig is, die heeft u blijdschap gegeven. Yang lemah Engkau perkuat. Degenen die zwak zijn, heeft u versterkt. Terima kasih. Dank u wel. Karena di dalam Your presence, God, Want in uw aanwezigheid, Heer, ada segalanya. is er alles. Ada segalanya. Is er alles. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Engkau berkati setiap anak-anakmu yang ada di tempat ini. Zegen al uw kinderen die hier zijn. Buka hati dan pikiran kami untuk mengerti apa akan kebenaran firman-Mu. Open ons hart en onze gedachten om te kunnen weten wat u wil, Heer. Karena firman-Mu lah pelita bagi kaki kami. Want uw woord is dus een loon voor ons, Heer. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Segala puji syukur, Alle lof en ere, kuasa kracht, kami macht, kembalikan kepada Engkau Raja di atas segala raja. geven we terug naar u, koning alle koningen. Dan Engkau berkati setiap anak-anak-Mu. Zegen al uw kinderen, Heer. Dan di dalam nama Yesus In de naam van kami Jezus. berdoa dan mengucap syukur. Gebeden en Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Dank u wel. Jullie mogen gaan zitten. Kita mau berdoa untuk the next generation ya. We gaan bidden voor de volgende Yes. generatie. Ini anak-anak yang cantik yang dipakai Tuhan luar biasa. Onze mooie kinderen die door God buitengewoon gebruikt worden. Tuhan sudah mempersiapkan mereka dari masa kecilnya De Heer heeft hun dus vanaf kleins af aan eigenlijk gereserveerd memuliakan namanya om saja. zijn naam te verhogen. Kami berdoa ya Bapa dalam nama Yesus, Wij bidden in de naam van Jezus, dimanapun anak ini berada Tuhan, waar ze ook mogen zijn, dia akan menjadi contoh bagi sekelilingnya. dat ze een voorbeeld mogen zijn voor hun omgeving. Bahkan dia akan memuliakan namamu, Ze zullen uw naam gaan verhogen, sehingga orang-orang akan tercengang melihat wijsheid yang ada pada mereka. zodat de mensen dus zullen gaan verbazen over hun wijsheid. Karena wijsheid yang daripada Tuhan sudah dicurahkan kepada Want uw anak-anak. wijsheid heeft u dus aan deze kinderen Terima gegeven. kasih. Dank u wel. Untuk bungkus mereka dengan kuasa darah anak domba. Omringt hun met uw heilig bloed. Jauhkan dari segala mara En bahaya. verwijdert alles wat Dan mereka akan menjadi anak-anak yang takut Tuhan En ze zullen dus kinderen zijn, of kinderen worden die u vrezen. dan hormat kepada orang tuanya. En ook eerbiedig zijn voor de kinderen. Voor Terima de kasih ouders. untuk guru sekolah minggu yang sangat setia memimpin anak-anak ini. Dank u wel voor de zondagschooljuffrouw die heel erg trouw is. Biarlah segala yang diperbuatnya berhasil. Alles wat zij doet zal een succes worden. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Tutup bungkus dia juga dengan kuasa dan Omring haar ook anak. met uw heilig Begitu juga suaminya ook voor dan de man. seluruh keluarganya. En het hele Dalam gezin. nama In de Yesus. naam van Jezus. Haleluya. Halleluja. Amin. Shalom. Senang ada di rumah Tuhan. Zijn jullie blij in het huis van de Heer te zijn? Puji Tuhan. Prijs Kita de Heer. masih sehat ya. Dat wij allemaal nog gezond Nanti zijn. masih bisa bernafas. Wij kunnen nog ademhalen.
Itu hanya karena anugerahnya. Dat is alleen maar door zijn genade. Kita mau melihat dari hal-hal yang kecil. We willen dus kijken van de kleine Bagaimana dingen. kita bisa bangun, bisa memuji Dia. Hoe wij op kunnen staan, hem kunnen loven. Ya, itu luar biasa. Dat is buitengewoon. Ya. Bahkan Tuhan tambahkan lebih daripada yang kita pikirkan. En de Heer vermenigvuldigt dat wat wij eigenlijk kunnen gaan denken. Biarlah firman pagi ini yang akan disampaikan Dat het woord vanochtend die dus, itu hanya untuk memberi kekuatan kepada kita. dat geeft ons alleen maar kracht. Buka hati, Maak jullie harten open buka pikiran, en ook jullie gedachten. hanya bergantung kepada Roh Kudus. En alleen maar aan de Heilige Geest is afhankelijk zijn. Belajar untuk menerima apa yang Dia ingin sampaikan kepada setiap kita. Leer dat wat Hij dus aan ons wil doorgeven. Pasti berbeda satu dengan yang lain. Het zal verschillend Amen. zijn, ieder van ons. Ja. Tema saya pada pagi ini Het thema van mij van vanochtend is jangan perfect heart, volmaakt hart, volmaakt hart. oprecht hart, Oprecht hart hart. yang sangat bersungguh-sungguh. Oke. Mungkin Bapak Ibu bilang ini, perfect. Nggak ada yang perfect. Misschien Betul. denken jullie, hoezo perfect? Er is niemand, er is niks perfect. Tetapi Maar yang dimaksud perfect di dalam hal ini Maar wat dus hier bedoeld is, adalah kita anak-anaknya wij zijn kinderen yang mau bertumbuh di dalam kebenarannya. die dus willen groeien in zijn waarheid. Mau bertumbuh dengan apa yang dikatakan setiap firman itu. Wil gaan groeien in elk woord wat in het woord staat. Mungkin masih susah buat kita, tapi kita belajar untuk bisa melakukannya. Misschien is het nog moeilijk voor ons, maar wij moeten leren om dat te kunnen doen. Kenapa sebenarnya? Waarom? Dasar manusia itu sebenarnya hoogmoedig. Benar? Een mens is hoogmoedig. Kita pun yang sudah bertobat, hoogmoedig itu pun masih ada. Wij die allemaal die bekeerd zijn, we hebben ook allemaal deze hoogmoed nog. Kita manusia, Wij zijn mensen. tapi Tuhan mau kita menyadarinya dan memperbaikinya. Maar de Heer wil graag dat wij dat beseffen en ook willen gaan veranderen. Itu. Dat is Kalau het. kita orang-orang yang punya perfect heart, yang punya volmaakte hart, Als wij mensen zijn die dus een volmaakte hart willen gaan hebben, jadi harus bertumbuh. wij moeten gaan groeien. Seperti baby sampai dia besar bertumbuh sampai dewasa. Net als een baby dus gaat groeien tot hij volwassen wordt. Apakah itu perlu waktu? Tentu. Heeft dat tijd nodig? Zeker. Kita perlu waktu. Wij hebben tijd nodig. Waktunya di mana? Waar is de tijd? Bapak, Ibu sendiri yang menentukannya. Jullie mogen dat zelf beslissen. Kalau kita mau cepat itu berlaku, kita lakukan. Als jullie het snel willen, dan moeten jullie het zelf snel gaan doen. Kalau kita bilang, oh nanti saja, itu pun bisa terjadi, tapi nanti. Als jullie zeggen van later, dat kan ook later. Tetapi pertumbuhan itu harus terjadi di dalam geestelijke anak-anak Tuhan. Maar de groei moet in de geestelijke kinderen van de Heer Saya zijn. selalu perfect heart, Volmaakt hart. ya, not perfect behavior. Dus Lain. het is anders dan een volmaakte gewoonte. Ya. Kalau kita ini hati kita oprek, kita mau dibentuk masalahnya. Als wij een oprechte hart hebben, willen wij dus gevormd worden door de Heer. Jadi kita harus belajar selalu pertama, ya, Wij moeten dus altijd leren. zoek de Heer God eerst. Dus God op de eerste plaats te zetten. Itu kuncinya untuk kita bisa mendapatkan. Dat is de sleutel dat wij dus een volmaakte hart kunnen gaan krijgen. Dalam hal yang kecil pun kita harus menomorsatukan Dia. Ook in de kleine dingen moeten we hem als op zijn eerste plaats gaan zetten. Ya, apapun itu, kita mau pergi keluar, Tuhan pimpin kami, ya benar.
Ja, wat het ook mag zijn, Heer, we gaan even weg. Heer, leid ons. Apapun yang kita lakukan, kita berterima kasih terlebih dulu kepada Tuhan. Wat we ook aan het doen zijn, wij danken hem eerst. Ya, mau makan, mau tidur, apapun, whatever. We willen gaan eten, we willen gaan slapen. Maakt niet uit. Belajar itu pun harus dilatih. Leren moet ook een oefening, heeft ook een oefening nodig. Ya, untuk mempermuliakan Tuhan nomor satu itu pun harus dioefenen. Om de Heer te verheerlijken moet je ook gaan oefenen. Ya, kalau kita sudah biasa dengan hal itu, Als wij dat al gewoon zijn om dat te doen, itu akan mudah adanya. dan wordt het makkelijker. Ya. Kita harus belajar untuk selalu meminta pertolongan kepada Tuhan terlebih dahulu. Wij moeten leren om altijd eerst hulp te gaan vragen bij de Heer. Baru kita kepada manusia. En daarna pas naar Ja. de mensen toe. Ja. Saya punya masalah contoh. Bijvoorbeeld, ik heb een probleem. Saya akan berdoa dulu, Tuhan, ini masalah saya. Ik ga eerst bidden, Heer, dit is mijn probleem. Tolong. Help. Tuhan akan memberi jalan, De Heer zal een weg geven, tetapi caranya itu tidak pernah dipikirkan oleh pikiran kita. en dat is iets wat wij nooit in onze gedachten hebben. Kalau mungkin Tuhan akan kirim seseorang untuk menolong kita. Misschien Benar? zal de Heer iemand naar ons toesturen om ons te gaan helpen. Banyak sesudah mengalami hal itu. Hebben Benar? jullie dat ooit meegemaakt? Ya. Tuhan dinomorsatukan. God op de eerste plaats zetten. Oke. Coba kita mau melihat contoh di 2 Kroniken 16. We gaan kijken naar 2 Kronieken 16. Kita baca dulu 7 sampai 9. We gaan lezen 7 tot 9. Pelan-pelan. Rond die tijd kwam de profeet Hanani bij koning Asa en zei: omdat u de hulp van de koning van Syrië hebt ingeroepen in plaats van de hulp van de Heere, uw God, is het leger van de koning van Syrië ontkomen. Vers 8. Herinnert u zich niet meer wat gebeurde met de Ethiopiërs en Libiërs en hun enorme leger met al die strijdwagens en ruiters? Maar toen vertrouwde u op de Heere en gaf hij hen in uw macht. Ya. Vers 9. Ja. Want de ogen van de Heere speuren heen en weer over de aarde, op zoek naar mensen die hem zijn toegewijd, zodat hij zijn grote macht kan tonen door hen te helpen. Wat bent u dom geweest? Van nu af aan zult u voortdurend oorlog moeten voeren. Kalau kita baca semua tentang 2 Kroniken ini, Als wij gaan lezen over deze 2 kronieken, Tawarikh ya. ja, Ini bicara tentang koning Asa. Benar? het vertelt over de koning Asa. Di ayat 7, 7 Ja, in vers 7. ya. Ya, ini dia kalau kita baca di Als wij andere dus, vertalen ya. Daarom is het leger van Aram niet in uw macht gekomen. Berarti ya, Dat betekent- legers ini dia kalah dalam perperangan. dat betekent dat de leger dus heeft verloren in de strijd. He lost the battle. Ja, Oke. Kenapa di ayat 8 dia katakan waarom? In vers 8 werd dus Ja. verteld, karena dia koning Asa tidak menomorsatukan Tuhan dahulu. ja, omdat koning Asa dus de Heer niet op de eerste plaats heeft gevraagd. Oleh karena itu profeet Hanani mengingatkan dia, En daarom heeft de profeet Hanani hem erop geattendeerd, mengapa kamu kalah? waarom jij verliest? Karena kamu tidak meminta pertolongan kepada Tuhan terlebih dahulu. Omdat je niet eerst de hulp van de Heer hebt gevraagd. Ya, coba sebentar kita lihat di Kroniken 15 ayat 1 dan 2. We gaan even naar 2 Kronieken 15, vers 1 en 2. Vers 1. De geest van God kwam over Asaria, de zoon van Odet. Vers 2. En hij ging koning Asa tegemoet, die juist terugkeerde van de succesvolle veldtocht. Dia sukses di sini Ja, hij had hier succes, Karena apa? koning Asa. karena dia meminta tolong kepada
kepada Tuhan terlebih dahulu. Omdat hij dus eerst Oké. de Heer om hulp heeft gevraagd. Luister naar mij, Asa. Luister, legers van Juda en Benjamin, riep hij. De Heere blijft bij u, zolang u bij hem blijft. Als u hem zoekt, zult u hem ook vinden. Maar als u hem de rug toekeert, zal hij u in de steek laten. Ini, dia Dit is het. kita diingatkan kembali hari ini. Wij worden vandaag eraan herinnerd. Cari Tuhan terlebih dahulu. Ga eerst de Heer zoeken. Maka semua nanti akan ditambahkan. En de rest zal dus gegeven worden. Tuhan ingin dinomorsatukan, jangan yang lain. De Heer wil graag op de eerste plaats gezet worden. En niet anders. Dalam segala sesuatu. In alles. Amin. Coba Amin. ayat 9 kembali. Kronieken 16. We gaan terug naar Kronieken 16 vers 9. 9. Nah, ini. Want de ogen van de Heer speuren heen en weer over de aarde. Amen. Op zoek naar mensen die hem zijn toegewijd. Zodat hij zijn grote macht kan tonen door hen te helpen. Wat bent u dom geweest? Van nu af aan zult u voortdurend oorlog moeten voeren. Kenapa? Waarom? Cerita. Koning Asa, Mhm. dia mencari manusia dulu, minta tolong sama orang-orang, koning-koningen yang lain. Koning Asa heeft dus Ja. eerst andere koningen om hulp gevraagd. We're looking for somebody, but chase the God. Ja. Itu sebenarnya. In plaats van de Heer heeft hij eerst andere koningen gevraagd. Oleh karena itu kalah. En daarom heeft hij verloren. Kita pun begitu. Het is met Pada ons waktu precies kita tidak hetzelfde. melakukan segala sesuatu, meminta pertolongan kepada Dia terus, kita akan jatuh dan kalah. Als wij hem niet als eerst op eerste plaats gaan zetten, zullen wij gaan verliezen. Mungkin kita bilang, itu kan soal kecil, magnet kecil kayak apapun. Het is toch iets kleins, het maakt helemaal niet uit. Apa salahnya sih bilang Tuhan tolong? Wat moeilijk. Ja. Wat is het moeilijk om te zeggen van Heer, help. Nggak usah panjang-panjang, Tuhan tahu kok. Hoeft niet te lang, de Heer weet het. Tolong, aku mau ini. Tuhan, Heer, saya mau help. pergi vakansi, tolong. Heer, Tutup ik ben bungkus met dengan vakantie. kuasa darah anak domba. Help. Bescherm, omring mij met uw heilige bloed. Itu yang salah kita. Kita bisa planning seperti apapun, tapi ujung-ujungnya Tuhan yang menentukan. Wij kunnen van alles en nog wat gaan plannen, maar het einde is in de handen van de Heer. Amen. Oleh karena itu belajar En daarom moeten we leren untuk just ask Him, om Hem eerst te gaan vragen. tolong. Amin. Ja. Ya. Coba kita boleh lihat lagi di Matius 23. We gaan kijken naar Mattheüs 23, 5 vers 25. tot 26, Ja. 27 ya. Godsdienstlerares en Baik. fariseeërs. Het ziet er voor u slecht uit, huigelaars. U maakt de bekers en schotels van buiten schoon, maar ziet niet dat ze van binnen vol roof en hebzucht Zo. zitten. Hard hè? Oké. Vers 26. Blinde fariseeërs, maak eerst de binnenkant van de beker schoon, dan zal ook de buitenkant schoon worden. Vers 27. Godsdienstleraars en fariseeërs, het ziet er voor u slecht uit, huigelaars. Jullie lijken op wit gekalkte graven, die er van buiten mooi uitzien, maar van binnen vol doodsbeenderen en bederf zitten. Amin. Katakan aja amin. Amen. Wel hard, tapi amin. Amin. Ya. Ayat ini mengajar kita untuk mengoreksi hati kita masing-masing. Jangan tetangga ya. Deze vers leert ons om onze eigen harten te corrigeren. Bukan Niet suami. van je buren, hè? Of van Bukan je buurvrouw, istri. van je boom. Niet van je vrouw, of van je man. Iya. Van jezelf. Myself, oké? Ja. Karena orang yang memiliki perfect heart Dus iemand die een volmaakt hart heeft, adalah orang-orang yang mau menerima teguran dan memperbaikinya. die wil dus een vermaning ontvangen en wil het ook gaan verbeteren. Vermaning.
Kadang kita manusia kalau difirmanin langsung marah, benar? Wij zijn mensen. Als we vermaand worden, worden we gelijk boos. Karena dasarnya kita ini hoogmoedig. Omdat wij eigenlijk van nature uit hoogmoedig zijn. Saya pun harus belajar dalam hal ini. Ik zelf moet er ook gaan leren. Kalau dulu saya dikoreksi sama seseorang, Als ik vroeger gecorrigeerd werd door iemand, saya bisa meledak. kan ik helemaal uitbarsten. Tapi saya belajar di situ. Maar ik leer daarvan. Bahkan hal-hal yang sangat menyakitkan pun saya belajar dalam hal itu. Zelfs dingen wat heel erg vervelend zijn, daar leer ik ook van. Ya. Ini kesaksian saya sendiri. Ini Een terjadi kleine untuk getuigenis. bagaimana dibentuk. Het is om hoe je eigenlijk gevormd kan worden. Saya berkata ke sesuatu waktu itu, saya baru bertobat kepada anak saya. Ik was bekeerd en ik zei tegen Ja. mijn kind, Kamu tidak boleh begini, kamu harus begitu. Banyak deh mahnidat. je mag dit niet en je mag niet dat, zei ik tegen de kinderen. Sekali waktu Op een dag, dia melihat apa yang saya lakukan tidak sesuai dengan saya katakan. dat wat ik doe is niet hetzelfde van wat ik zei. Dan dia bilang, Toen zei hij, Mama, u bent hypocriet. Au. Au. Apa yang harus saya lakukan situ? wat Saya moet ik bisa doen? marah. Wah, anak kurang ajar. Ik kan boos worden, je bent brutaal. Sabar, sabar. Tapi saya bilang, Tuhan, Maar ik zei, apa yang engkau ingin lakukan? Heer, wat wilt u dat ik ga doen? Keras, u bent een hypocriet. Kalau di Indonesia udah dikaplok sama orang tuanya. Als je in Indonesië bent, dan krijg je al een klap in je gezicht. Tapi Als je dat di zegt. situ saya menangis. Benar Tuhan. Maar daar heb ik dus gehuild. Heer, het Di is waar situ wat u saya zegt. mulai menyadari. Saya memperbaiki. En daar besef ik pas en ik ging veranderen. Sehingga akhirnya dia melihat. En uiteindelijk heeft ze het gezien. Dan dia melihat, u bent mijn mama. Ya. Coba kita lihat ayat 27 ini. We gaan kijken naar vers 27. Godsdienstleraars en fariseërs, het ziet er voor u slecht uit, huichelaars. Jullie lijken op witgekalkte graven die er van buiten mooi uitzien, maar van binnen vol doodsbeenderen en bederf zitten. Hypocriet. Ja. Oleh karena itu, kita semua harus sampai detik ini pun saya memperbaiki apa yang ada di dalam saya. En daarom moeten we tot de dag van vandaag ook moeten we gaan verbeteren. Walaupun sakit seperti apapun, Ondanks belajar. dat het moeilijk is en als het pijn gaat doen, wij moeten Jangan leren. langsung marah. Niet gelijk boos worden. Sabar dulu, sabar. Apa yang engkau mau katakan Tuhan? Wat wil je zeggen, Heer? Ya. Coba lihat Amsal, Spreuken 4, We gaan naar Spreuken 4, vers 23. 23. Ja. Bescherm je hart boven alles, want uit je hart komt alles voort wat je doet. Hard hè? Tapi ini kan mengajar. Ini Dit kita leert diajar ons. Wij worden geleerd untuk mengoreksi diri kita. om onszelf te corrigeren. Harus hati kita ini dijaga. Het moet, wij moeten ons hart bewaken. Apapun boleh terjadi. Wat het ook mag Tapi gebeuren. kita hanya harus bertumbuh dan memperbaikinya. Mau apa lagi? Wij moeten alleen maar groeien en verbeteren. En wat Tuhan willen we tidak nog akan meer? pernah bilang, oh kamu pernah bikin ini. No. De Heer zal nooit zeggen van je was zo en zo en zo. Nee, nooit. Tapi kita mau bertumbuh. Maar wij willen gaan groeien. Kalau kita tidak ditegur, bagaimana mau bertumbuh? Als wij niet vermaand worden, hoe kunnen wij gaan groeien? Nah, Tuhan aja bilang anak kita harus diajar agar apa? Bertumbuh. De Heer zegt ook, wij moeten onze kinderen leren, zodat ze goed kunnen gaan groeien. Ya. Jadi kita belajar. Dus wij moeten gaan leren. Kita harus always growing. Wij moeten dus blijven groeien. Coba kita lihat Matius 5, We kijken naar Mattheüs 5, 48.
vers 48. Wees volmaakt, zoals ook uw hemelse Vader volmaakt is. Jadi Tuhan katakan ya, be perfect therefore as your heavenly Father is perfect. Oke? Kita diajar ya untuk bertumbuh karena bukannya kita sempurna, kita mau menuju kesempurnaan. Amin. Wij worden geleerd om te groeien naar de volmaaktheid. Sampai kita dipanggil, kita harus belajar terus berubah. Totdat wij geroepen worden, moeten we verder gaan groeien. Amen. Coba kalau baby nggak groeien, kita pusing nggak orang tuanya? Als de baby niet groeit, nou dan maken we ons zorgen Ja als kan? ouders zijn. Aduh, kok anak saya begini aja? Waarom blijft mijn kind zo klein? Begitu juga Tuhan, aduh anakku kenapa nggak groeien? Dat is ook zo met de Heer. En je zegt van, waarom groeit mijn kind niet? Groeien itu seperti Tuhan mengajarkan, wees volmaakt, be perfect. Bukan kita nggak mungkin perfect seperti Tuhan, kita tahu itu. Wij kunnen nooit zo perfect zijn net als de Heer, dat weten wij. Tapi kita harus berjalan menuju. Maar wij moeten dus daar naartoe gaan wandelen. Ya, kita dipilih di tempat sini. Jadi Wij zijn anak-anak. allemaal gekozen door Hem. Apakah kita mau menjadi kerdil terus kecil terus seperti baby? Wij willen toch niet klein blijven, net als een baby. Kita juga mau terus bertumbuh menjadi berkat untuk orang lain. Kalau kita tidak bertumbuh, bagaimana kita mau menjadi berkat bagi anak-anak kita? Wij willen toch gaan groeien, zodat we dus een zegen kunnen zijn, ook voor onze kinderen. Amin. Amen. Coba kita lihat Filipi 3. Filipi 3, 12 en 13. Filippenzen 3, ja. Daarmee wil ik niet zeggen dat ik er al ben of dat ik al volmaakt ben, maar wel dat ik met het doel voor ogen blijf doorgaan. Die volmaaktheid probeer ik te grijpen, waarvoor ook Christus mij gegrepen heeft. Paulus mengatakan hal ini, mengajar kita ya untuk terus maju, growing di dalam kebenaran firman-Nya. Paulus heeft dit dus gezegd om verder te gaan groeien in het woord. Ya, dia bilang aku belum volmaakt, tapi aku mau menuju ke sana. Ik ben nog niet volmaakt, maar ik wil dus de eindpunt gaan bereiken. Yang dia katakan de volmaaktheid probeer ik te grijpen. Oh, kita coba meraih. Wij moeten proberen om te grijpen. Berarti kita harus bertumbuh, bukan? Betekent dat wij ook moeten gaan groeien. Kita yang harus meraih. de Wij volmaakt. moeten grijpen. Tuhan sudah kasih, sekarang raih aja. De Heer heeft het al gegeven, wij moeten dus gaan grijpen. Sudah disediakan semua. Het is alles al klaargelegd. Amin. Kurang baik apa Tuhan kita? Hoe goed is onze Heer. Hati kita harus dibebaskan. Wij moeten onze harten bevrijden. Kita lihat in Petrus 2, 1 tot 3. We gaan kijken in 1 Petrus 2, vers 1 tot 3. Vers 1. Bevrijd u van alle gevoelens van haat en bedrog. Het moet afgelopen zijn met schijnheiligheid, jaloezie en roddel. Vers 2. Als het goed is, moet u als pasgeboren kinderen verlangen naar zuivere geestelijke melk. Dat wil zeggen naar het zuivere woord van het goede nieuws. Tumbuh dalam apa? Kebenaran firman-Nya. Dus groeien in de waarheid van zijn woord. Bukan waarheid saya, firman Niet Tuhan. mijn waarheid, maar het woord van de Heer. Amen. Ja. Dan Vers 3. yes, 3. Dan zult u groeien en in leven blijven. U hebt reeds ervaren hoe goed de Heer is. Siapa yang sudah merasakan kebaikan Tuhan? Wie heeft de goedheid van de Heer gevoeld? Amin. Amin. Semua merasakan kebaikannya. Iedereen heeft Walaupun zijn goedheid tantangannya gevoeld. banyak, tapi kebaikannya lebih banyak. Amin. Ondanks vele problemen, maar de goedheid is nog meer.
Ya, jangan kita minum apa susu aja kata Tuhan, susu. Het moet niet zo zijn dat we door maar alleen maar melk gaan Sakit drinken. perut terus minum susu. Dan krijg je buikpijn als je alleen maar melk gaat drinken. Ya harus berani minum yang keras. Firman Tuhan yang keras kita justru lebih senang dengan dikasih yang enak-enak saja. We moeten ook verder het woord gaan lezen, ook als het een beetje moeilijk is. Ya, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita pada waktu tadi kita kan bergantung kepadanya. De Heer zal ons nooit verlaten als wij maar van Hem afhankelijk blijven. Mungkin Bapak Ibu bilang, oh Sus Nano ngomong gampang. Saya juga tahu susahnya bagaimana. Misschien zeggen jullie, dat is makkelijk van zus Nana om dat te zeggen. Maar ik weet ook, ik heb dat ook meegemaakt. Saya harus melalui semuanya itu baru saya bisa bicara. Ik moet dat allemaal doorstaan. Pas kan ik dat vertellen. Kalau enggak saya cuman NATO. No action, talk only. Ya. Itu, jadi kita harus kuat di dalam kebenaran firman-Nya. Wij moeten dus sterk zijn in de waarheid van zijn woord. Bisa di Hebreeën 5. In Hebreeën 5 vers 12 en 13. Yes. Ja. Nu u al een hele tijd christen bent, zou u eigenlijk anderen moeten onderwijzen. Ja. Maar u bent helaas zo ver teruggevallen dat de eerste beginselen van het christen zijn u weer moeten worden bijgebracht. U bent net baby's die geen vast voedsel kunnen verdragen en daarom nog melk moeten drinken. Vers 13. Als iemand nog op melk moet leven, blijkt daaruit dat hij als christen niet erg ver gevorderd is. Hij kent nauwelijks het verschil tussen goed en kwaad. Hij is nog een baby. Een baby. Ayat ini katakan sebenarnya, ya di Vers ayat 13. 13 ini, Vers 13. they didn't know who they are in Christ. Ze wisten niet wie ze zijn in de Christus. Makanya dikasih baby tuh melk terus. En daarom krijgen ze altijd maar melk. net als Kalau een kita baby. tahu siapa kita di dalam Yesus Tuhan, Als wij weten wie wij zijn in kita mau Jezus, dibentuk, kita mau ditegur, kita mau tumbuh. wij willen gevormd worden, wij willen vermaand worden en wij willen ook gaan groeien. Ya, untuk kebenaran tentunya, untuk bukan bertumbuh di dalam kebenarannya. Om te groeien in zijn waarheid. Kalau memang kita ditegur itu sesuai, memang kita salah, kita harus terima. Kalau kita nggak salah ya kita nggak terima lah. Als wij vermaand worden omdat wij fout zijn, dan moeten we dat natuurlijk gaan Kalau accepteren. kita ditegur tapi kita nggak buat ya kita bisa bilang, ih saya nggak buat seperti itu. Maar als wij vermaand worden en dat hebben we niet gedaan, dan kunnen we zeggen nee, dat heb ik niet gedaan. Kita juga harus berani berkata-kata. Wij moeten ook durven zeggen. Bukan berarti terus marah ya. Dat Kita betekent bilang, niet dat je gelijk boos moet worden. saya tidak berkata seperti itu. Dat zeg ik niet. Ya, kamu yang berbicara seperti itu, begitu kan? Ja, jij zegt dat. Ja. Makanya Yakobus ajarkan kita apa? Cepat mendengar, lambat berkata-kata. Itu menghalangi untuk kita cepat marah. Jacobus zegt van snel horen maar langzaam praten. Saya dulu kalau suami saya ngomong satu, saya udah 10. Vroeger als mijn man 1 woord zegt, heb ik al 10 woorden teruggezegd. Tapi sekarang belajar dulu, ngomong apa sih ini? Padahal udah, ngomong apa sih ini? Maar nu moet ik ook even mezelf in gaan houden. Gitu ya. Ini di sininya, gitu ya. Tapi dengar, Even luisteren. kalau Ja. enggak saya rusi dengan dia. Ja. Want anders, Karena apa? Nonsen, hal yang niks. om onbenullige dingen heb je ruzie. Kan yang sakit siapa? Kita akhirnya. En wie krijgt dan ruzie? Wij uiteindelijk. Yang pain dua-duanya rasa Ja, we sakit. hebben allebei pijn. Ja. Belajar, Leren. pasti bisa. Het zal zeker Semua harus lukken. di training, amin. Alles moet geoefend Kalau worden. kita eksamen juga harus training, Als we latihan. examen gaan doen, moeten we ook gaan oefenen. Ya, segala sesuatu itu tidak mungkin instan. Alles
moet getraind worden. Behalve bikin bami soep instan. Ja, het is maar panas. Alleen maar bami soep maken, Dan dat instan, is oke? instant, ja. Ya. Jadi kita tahu kita harus mersatukan Tuhan terlebih dahulu. Dat betekent dat wij dus de Heer op de eerste plaats moeten gaan Kedua, zetten. kita harus Punt always growing and growing and growing. Wij moeten verder groeien en groeien. Ketiga, Punt 3. fully committed. Helemaal Volledig toegewijd. ja, volledig toegewijd aan de Heer. Kita lihat di sini Roma 12 ayat 1. We kijken naar Romeinen 12 vers 1. Yes. Ik zeg u daarom, broeders, dat u zich helemaal aan God moet wijden. Te meer omdat Hij u al zijn liefdevolle goedheid aanbiedt. Laat uw lichaam een levend offer zijn, heilig, zodat het een vreugde voor God is. Als u zich bedenkt wat Hij voor u heeft gedaan, is dat toch niet te veel gevraagd. Is dat nou te veel gevraagd? Ja. We moeten zich helemaal aan God moeten wijden. Ja. Itu totally surrendered. Helemaal overgeven aan de Heer. Jadi kita bilang sama Tuhan, here I am God, use me, use me. Hier ben ik Heer, gebruik mij. Setiap kita Ieder van ons. Tuhan mau pakai kita lebih dari apa yang kita pikirkan. De Heer wil ons meer en meer en meer gebruiken. Meer dan dat wij in onze eigen gedachten hebben. Oleh karena itu kita harus fully committed to the God. En daarom moeten we ook de Heer eigenlijk aan de Heer overgeven. Ja, Kita belajar di sini satu. dat moeten we gaan leren. Jadi kita tahu zoek de Heere. Yes. Ja, always growing. En dan verder groeien. Sabar dulu. Fully committed to God. Amen. De Heer onderwerpen. Kita belajar Wij leren het. bahwa kasih Tuhan itu tak habis-habisnya untuk kita. Want de liefde van de Heer is oneindig voor ons. Tuhan kita Tuhan yang luar biasa. Onze Heer is een buitengewoon Heer. Kami hanya dapat mengucap syukur Tuhan. We kunnen u alleen maar danken, Heer. Biarlah Engkau yang melihat hati kami. Dat u in onze harten gaat kijken, Heer. Ini kami Tuhan. Hier zijn wij, Heer. Kau tahu apa yang kekurangan kami Tuhan. U weet wat wij dus niet hebben, Heer. Tapi kami mau belajar Tuhan. Maar wij willen leren Untuk mempunyai hati yang perfect Tuhan. om een volmaakte hart te krijgen. Kami mau ditegur untuk kemuliaan namamu. Wij willen vermaand worden Kami voor mau uw heerlijkheid. tumbuh untuk kemuliaan namamu. Wij willen groeien voor uw heerlijkheid. Dan kami fully committed hanya untuk Engkau Tuhan. Zijn totaal You are onderworpen aan worthy to u. be praised God. You are worthy. You are worthy of the For from you are all things, and to you are
You are worthy of it all. Give your heart to Jesus. For from you are all things. You are all things. You deserve the glory. Day and night. Day and night, night and day, that incense will rise. Day and night, night and day, that incense will rise. Day and night, night and day, that incense will rise. Day and Smile to our God. He is here. day and night, night and day, that incense will rise. Day and night, night and day, that incense will rise. Thank you, Jesus. Thank you. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Lord, from you are all things. Oh, from you are all things. You deserve the glory. For from you are all things. To you are all things. You deserve the glory. For from you are all things. From you are all things. To you are all things. You deserve the glory. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Biarlah firman-Mu terus menjadi rema di dalam kehidupan kami. Dat het woord helemaal mag zijn in ons leven. Engkau yang menyempurnakannya. U gaat het volmaken. Terima kasih. Dank u wel. Berkati anak-anak-Mu. Zegen al uw kinderen. Terima kasih untuk hari yang indah bersama-Mu. Dank u wel voor deze mooie dag met u. Terima kasih. Dank u wel. Berkati setiap kami di tempat ini. Di Zegen dalam dit nama alles. Yesus. In de naam van Jezus. Haleluya. Halleluja. Amen. Amen. God zegen. Silakan duduk, silakan duduk. Wow. Saudara-saudara diberkati oleh firman Tuhan. Zijn jullie gezegend met het woord? Mari kita berdoa Laten we samen gaan bidden. untuk Ibu Nana yang telah membawakan firman-Nya. Voor Ibu Nana dit woord heeft gebracht. Tuhan, Heer, terima kasih. dank u wel. Engkau mengajar kami lagi Tuhan U leert ons weer, untuk Heer, mempunyai hati yang sempurna. om een volmaakt hart te hebben. Kami sungguh percaya Wij geloven, pada waktu kami mempunyai hati yang sempurna, als wij een volmaakt hart hebben, tidak ada satu penyakit yang ada di dalam tubuh kami. er zal geen ziekte ons lichaam zijn. Karena Engkau yang bertakhta di hati kami. Tuhan. Want u regeert in ons hart. Terima kasih untuk pengajaran yang indah ini Tuhan. Dank u wel voor deze mooie les. Biarlah rohmu yang kudus terus meneruskan firman-Mu di setiap hati anak-anak-Mu Tuhan. Dat de Heilige Geest verder in ieder hart van ons gaat fascineren. Tuhan, Heer, kami tidak lupa juga untuk mendoakan Ibu Nana. we gaan voor Ibu Nana bidden. Pakai dia lebih lagi Tuhan Gebruik haar meer en untuk meer menyampaikan isi hatimu. om wat dat u wil gaan, om uw plan te gaan Sehingga verder. anak-anakmu tetap di jalan yang benar Tuhan. Zodat de kinderen verder op de goede weg zijn. Sehingga anak-anakmu akan ketemu dengan Engkau Tuhan. Zodat uw kinderen ook u kunnen gaan ontmoeten. Pada waktumu Op zijn yang tijd. terindah. Op de mooiste tijd. Berkati Ibu Nana, Zegen Ibu Nana. berkati suaminya, Zegen zijn anak-anaknya, kinderen, cucunya, kleinkinderen. bahkan jemaatnya Tuhan di tempat Zijn ini. de gemeenteleden. Tuhan memberkati. Heer zegen. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Saudara-saudara, Broers en zusters, mungkin ada seseorang yang mau memberikan kesaksian. is er iemand die getuigenis wil geven? Kom maar. Het is allemaal goede. Het is nog goedemorgen allemaal. De lezing van deze mooie term. Ik heb
vroeger heel veel meegemaakt. En ik ga niet meer allemaal uitleggen wat het is geweest. Het was verschrikkelijk. Mijn leven 3 keer opname. Door anderen toedoen nog gif in mijn drank te gooien. Maar er staat ook in de Bijbel geschreven, weet niet meer waar. Maar het gif dat hij toegewint zal geen effect hebben. En dat is bij mij. Ik ben mijn 2 beste vrienden verloren, Lodi Kartico en Sir Michael. Dat waren die mensen die mij uit het ziekenhuis helemaal begeleiden. Maar het mooiste was, God, Jezus was bij mij altijd. Als ik in de isoleercel zat en ik keek voor dan zag ik een wit gewaad. En dan zei hij tegen mij, stil maar, alles wordt nieuw. En ik ben dankbaar dat ik in deze gemeente mag komen. Ik geef het dankje aan onze voorganger en zijn vrouw die het woord zo mooi heeft gebracht. En niet vergeten Henk, die als zijn woord alles goed kan brengen. We leren heel veel van hem, maar dit was een kleine getuigenis. Jezus is bij mij en laat Jezus altijd bij je komen. Wijs hem niet af. Hij komt en hij zal je gebed horen. Of je dat pijn hebt of niet. Hij komt en ik wacht op hem. Amen. Halleluja. Wijs je weer. Hebben jullie nog getuigenis? Is er iemand die nog een getuigenis wil geven? Ja. Komt u. Shalom. Saya mau bersaksi tadi menyambung khotbah Ibu Nana. Ik wil dus even een getuigenis gaan geven omtrent het preek van Ibu Nana, Yang memang saya alami juga die ik heb meegemaakt sebelum saya datang ke sini voordat ik hier naartoe ben gekomen. tahun 2024 In het jaar saya datang ke sini 2024 ben ik naar Nederland gekomen. dan sebelum tahun-tahun itu saya banyak diproses oleh Tuhan. En voordien heb ik heel veel meegemaakt. Kedua orang tua saya sakit, mereka sakit keras, stroke dan pengapuran di kaki. Nou, mijn ouders hebben allebei stroke en ook die kunnen niet goed lopen. Ya, Ya. kan itu. Ya, dan di masa-masa mereka hanya berbaring di tempat tidur, saya dan kakak saya yang merawat. En toen ze dus op bed lagen omdat ze niks meer kunnen, ben ik met mijn zus, zeg maar, of mijn broer samen hun gaan verzorgen. Ya, dan saya menjalin hubungan dengan suami saya sekarang. Maksudnya suami saya ini. Ja, en toen heb ik dus mijn man leren kennen. Ja. Ya, dan sebelum saya akhirnya memutuskan datang ke sini, Voordat ik besloten heb om hier naartoe te gaan, saya bertanya sama Tuhan, heb ik de Heer gevraagd. Tuhan, apakah boleh saya pindah ke Belanda karena keadaan yang sebenarnya kalau di pikiran manusia tidak mungkin. Omdat de toestand thuis eigenlijk niet vervelend is, mag ik dan naar Nederland gaan. Oleh karena itu saya benar-benar bertanya, boleh nggak? Kalau boleh, Ik saya heb de Heer minta tanda. Ik heb de Heer gevraagd, mag ik dan naar Nederland gaan? En als ik dat mag doen, wil ik een teken van u hebben. Ya, saya minta tanda untuk saya dimudahkan dalam pengurusan visa. Dus ik vraag dat er dus met de visumaanvraag dat het vergemakkelijk wordt. Kemudian juga En ook, uang saku. en ook zakgeld. Kemudian juga En ook, apa lagi ya? Oh ya, waktu itu mau renovasi rumah en, di Cirebon. en we willen dus het huis gaan renoveren in Cheribon. Saat itu kondisi saya tidak ada tabungan sama sekali. Op dat moment had ik helemaal geen spaargeld, geen cent. Karena gaji saya sepenuhnya saya dedikasikan untuk orang tua saya. Want al mijn geld, alles wat ik verdien, geef ik dus uit voor mijn ouders. Kemudian kira-kira 2 tahun saya berdoa Dus ongeveer 2 jaar heb ik gebeden. dan Tuhan jawab semuanya itu tepat pada waktunya. En de Heer heeft antwoord gegeven precies op tijd. Saya lulus inburgering examen, Ik ben geslaagd voor de inburgering examen. kemudian En daarna? Saya waktu itu juga minta uang saku ya dengan jumlah yang saya tentukan. En het zakgeld heb ik ook gekregen. Het bedrag is precies dat wat ik eigenlijk gevraagd heb. Tapi ternyata Tuhan kasih lebih dari yang saya Maar de Heer heeft meer gegeven dan dat wat ik gevraagd heb. dengan cara yang ajaib Met yang een tidak pernah saya wonderbaarlijke pikirkan. gedoe, ja. Kemudian
Kemudian En daarna? setelah itu saya dikasih jalan untuk bisa renovasi rumah di Cirebon. En ik heb dus een weg gekregen, de weg werd opengemaakt om dat huis in Cirebon zeg maar ook te renoveren. Dan itu terjadi 2 atau 3 minggu sebelum saya berangkat. En het gebeurde 2 of 3 weken voordat ik vertrok. Apa yang saya lakukan adalah Dat wat ik gedaan heb is, saya pergi waktu itu di Cirebon itu ada namanya Taman Tuhan. er is in Cirebon een tuin, het Ja. heet de Tuin van de Heer, Di mana kita bisa berdoa. waar we kunnen gaan bidden. Kemudian saya hanya diminta untuk bersyukur. En ik werd gevraagd alleen maar om te danken. Waktu saya datang ke Taman Tuhan itu saya udah punya list doa. Toen ik daar kwam, heb ik al een lijst, een bidlijst. Tapi ketika saya datang di Taman Tuhan itu, Maar toen ik daar was, hati saya kayak disuruh Tuhan untuk kamu harus mengucap syukur. het lijkt erop als de Heer tegen mij zegt, jij moet gaan danken. Saya tahu apa yang ada di dalam hati kamu, apa yang kamu minta, tapi saya cuma mau kamu untuk mengucap syukur. Ik weet wat je in je hart hebt, maar ik wil alleen maar dat jij gaat danken. Setelah itu satu persatu Tuhan jawab semua yang saya minta. En daarna heeft de Heer alle antwoord gegeven van alles wat ik gevraagd heb. Jadi kunci hidup saya akhirnya saya punya formula sendiri, En de sleutel van mijn leven is, ik heb een eigen formule. berdoa, Bidden, berserah, toegeven, bersyukur, danken. dan melakukan apa yang menjadi bagian saya. En dat doen wat dus mijn deel is. Dan akhirnya saya ada di sini En uiteindelijk ben ik hier. dan bersama-sama dengan semua. En met jullie allemaal. Ja. Terima kasih untuk kesaksian. Wow. Dankjewel. Hebben jullie nog een getuigenis? Heeft er iemand nog een getuigenis? Kom maar. Kijk eens. Ben je de eerste keer hier zeker, ja? Oké. Mooi. Dankjewel allereerst dat ik zo welkom, dat wij zo welkom zijn binnen deze gemeente. Hartstikke fijn. En ik wil jullie eigenlijk bemoedigen met iets wat wij hebben meegemaakt tijdens de vakantie. En dat zijn, misschien voelt het alsof het iets kleins is, maar de Heer is zelfs ook in die kleine dingen is hij er. En tijdens onze vakantie kwamen wij midden in de nacht kwamen wij in Alicante aan. En wij kwamen voor ons huisje. En nou ja, we hebben 2 kinderen, we waren met een hele groep mensen, of tenminste mijn ouders die waren er. En we hadden een code die we moesten intoetsen om het huis binnen te gaan. Maar die code werkte niet. En we hadden het via Airbnb geboekt, midden in de nacht. Dus je probeert die eigenaar te bellen. Maar dat lukte natuurlijk niet, want die lag natuurlijk te slapen. Dus ja, wat ga je dan doen? Toen dachten we, oké, misschien moeten we nog ergens een rondje rijden. Toen waren we inderdaad een rondje gaan rijden. En we kwamen op een plek aan, toen dachten we, nou, dit zal waarschijnlijk wel zijn. Maar ons nummer was nummer 48. En toen we bij die plek aankwamen, toen waren alle huisnummers er behalve nummer 48. 1 tot en met 47. En toen denk ik, wat is dit nou? Dus mijn man die was gaan zoeken met nog iemand. En we bleven bezig. Inmiddels was het niet meer 2:30 s'nachts, maar was het inmiddels 2:30 s'nachts. Dus op een gegeven moment, ik dacht, ik stuur hem een appje, want ik zie hem niet meer. Wij zaten in een busje te wachten. Ik zeg, ik weet niet waar we mee bezig zijn, maar misschien moeten we toch maar even gaan bidden en even de Heer gaan vragen wat er aan de hand is. Wat de bedoeling is. Ben ik uit de bus gestapt, we zijn even samen gaan bidden. Toen zijn we uiteindelijk teruggereden naar het oorspronkelijke huisje waar we voor de deur stonden. Maar wat was er nou? Achter dat huisje zat nog een poort. Ik hoop dat jullie het allemaal nog kunnen volgen, maar daar zat een poort die uiteindelijk leidde naar de achtertuin. Die poort was normaal gesproken dicht, maar die was open. Op geen enkele manier konden we via de voordeur al die codes intoetsen, want het werkte gewoon niet. Dus op een gegeven moment zegt die vriend, die zegt, nou weet je wat, laten we anders even via de achterkant gaan kijken. Wat was nou het geval? Die achterdeur, die was niet op slot. Dus niet de poort, maar de achterdeur van die tuin van het huisje waar we moesten zitten, die was niet op slot.
Het zat alleen maar vast met een touwtje. Dus ik stond met mijn moeder aan de voorkant en met mijn zus aan de voorkant van de deur. En opeens hoorde ik. En toen hoorde ik mijn man, die was dus binnengetreden via de achterkant met die vriend in dat huisje. En toen moesten we nog 1 keer gaan checken of het lukt. We hadden nog een volgende code. Het leek net een escape room, maar goed, er was dus een volgende code. We drukten op die code en inderdaad, de voordeur van ons huisje zelf ging open. En wat ik ermee wil zeggen, het voelt als iets onbenulligs. Maar zelfs in de kleine dingen is de Heer. Amen. En vraag hem eerst, en wees niet als koning Asa, maar vraag hem eerst. Amen. En dan hoef je niet van 2:30 tot 2:30. Halleluja. Dat is onze God, hè? Als je vraagt, je krijgt het. Jij het krijgt. Amen. Halleluja. En mededeling. Volgende week de dienst, zoals hetzelfde, om 10 uur. Maar we hebben wel een avondmaal. Of, sorry, de laatste week, sorry. 31/8, sorry. Het is gewoon een dienst, ja. Ten tweede, de jarige zuster Susie. Wauw. Is jong geworden. En een tweede, iemand die met vakantie gaat. Broeder Kees, zuster Vera, kom maar naar voren. En Sandra Ratna. En Rida. Oh, oké. En zuster Wenda is ook jarig van. Dus zusje van broeder Audi. Komt u maar naar voren hoor. Wauw. Broeder Rudy. Die gaat volgende week naar Indonesia geloof ik. Oh ja, sorry. Wauw. Hij is net terug. 2 weken geleden gaat hij weer naar Indonesia. Wauw. God is goed, amen. God is goed. Zuster Siska? Oh. Mesti jaga kerajaan dulu. Oké, ik nodig u om op te staan. Zo even onze handen richting naar onze lieve broeder en zuster. Tuhan, Heer, Kau melihat u ziet anak-anakmu Tuhan. uw kinderen. Broeder Rudy, Broeder Rudy, hari ini dia akan berangkat ke Indonesia. morgen zal hij vertrekken naar Indonesië. Tuhan berikan dia tanda-tanda Tuhan. Geef hem tekenen, Heer, Biarlah dia melihat dat hij kan zien segalanya apa yang kau ciptakan. dat wat u geschapen heeft. Bahkan apa yang kau ingini kepada Broeder Rudy. En dat wat u verlangt van hem. Tetapi doa kami Tuhan, Maar ons gebed, Heer, is: pimpin dia dari perjalanan darat leid hem sampai perjalanan udara Tuhan. tot hij gaat vliegen, Heer. Biarlah malaikat-malaikat surga terus membimbing Broeder Rudy Dat de engelen van de hemel hem verder gaat leiden. sampai di Indonesia Tuhan. Tot in Indonesië, Heer. Biarlah tentara-tentara surgamu terus membimbing dia Tuhan. Dat de leger van de hemel hem verder gaat leiden. Sehingga musuh-musuh yang akan memanahi dia Zodat alle vijanden die hem paarden zullen gaan tidak verschieten, akan bisa tembus. die zullen hem dus niet gaan raken. Karena tentara-tentara surgamu yang menjaga Broeder Want Rudy. de leger van de hemel die gaan hem bewaken. Bahkan apapun yang dikerjakan oleh Broeder Rudy Tuhan, Alles wat hij doet, Heer, biarlah Engkau yang memberhasilkan Bapa. dat het allemaal tot een succes komt. Sehingga anakmu melihat dan merasakan Zodat hij kan zien en voelen. sukacita dari surga daripada. Blijdschap van de hemel. Bahkan kami berdoa juga untuk suster Siska yang akan ditinggalkan Tuhan. En ook voor Siska die thuis blijft, Heer. Hanya sementara Tuhan. Alleen maar Dan dia akan voorlopig. kembali bersama-sama kembali. En ze zullen samen weer zijn. Als u weet, Damai sejahtera, vrede, sukacita blijdschap. terus menyertai keluarga ini. Zal het verder met dit gezin zijn. Halleluja. Halleluja.
Tuhan, kami berdoa juga untuk Broeder Kees dan Suster Vera, Heer, we bidden ook voor broeder Kees en zuster di Vera. mana mereka juga ada tujuan ke Ze Indonesia, hebben Tuhan. ook een doel naar Indonesië te gaan. Biarlah tujuan ini kau penuhi Tuhan dengan kuasa roh-Mu yang kudus Bapa. Dat ze deze doel kunnen gaan doen met uw Sehingga Heilige Geest. mulut mereka berbicara tentang kasih-Mu. Zodat ze uit hun monden dus over de liefde kunnen gaan vertellen. Mulut mereka akan terus berbicara mengenai tentang kuasa-Mu Tuhan. Hun monden zullen verder over uw macht gaan vertellen. Tentang kebenaran-Mu Tuhan. Over uw waarheid. Beri mereka Tuhan Geef hun, Heer, sesuai dengan yang Engkau ingini Bapa. dat wat u van plan bent. Dalam nama Tuhan Yesus In de naam Kristus. van Jezus. Dan lindungi mereka Bescherm hen selama mereka ada di Indonesia. zolang ze in Indonesië zijn. Engkau Bapakku yang di surga, U bent onze Vader in yang de hemel. mencukupi segala keperluan mereka Die zal dus alles geven wat ze menurut nodig kekayaan dan hebben. kemuliaan Yesus Kristus Tuhan. Tuhan, Heer, kami berdoa juga untuk anak-anak-Mu, pekerja-pekerja-Mu Tuhan. we bidden ook voor uw werkers, uw kinderen. Ketiga ini yang akan pergi ke Spanyol Bapa. Deze 3 die naar Spanje kunnen gaan, Heer. Tuhan, biarlah Tuhan menemukan orang-orang yang belum percaya kepadamu Tuhan. Dat ze dus mensen kunnen ontmoeten die niet in u Sehingga geloven. mereka boleh bersaksi tentang kasih-Mu, Zodat ze kunnen getuigen over uw liefde. tentang kebenaran-Mu Tuhan. Over uw waarheid, Heer. Pakai ketiga anak-Mu ini Tuhan. Gebruik deze 3 kinderen, Heer. Begitu dengan Susi yang sudah berulang tahun tanggal 18 kemarin Tuhan. En ook voor Susie die 14e-jarig is geweest, Heer. Engkau tambah-tambahkan hikmat. U geeft haar nog meer Engkau wijsheid. memperkaya rohaninya Tuhan. En u gaat haar geestelijk ook Bahkan anak-anaknya akan melihat En de kinderen zal zien bahwa Suster Susi hanya menyembah Engkau yang kudus, dat Susie alleen maar yang God berkuasa di aanbidden. bumi dan di surga. Die alleen maar macht heeft in de Sehingga hemel en anak-anak aarde. mereka Tuhan yang jamah, Zodat u hun kunt Tuhan yang aanbidden. jamah. Begitu cucunya Tuhan, En ook de kleinkinderen. biarlah mulut mereka mengaku bahwa Yesus Kristus adalah Dat ze Raja gaan dari segala beleiden raja. dat Tuhan, Jezus ini doa koning kami aan de Tuhan. koning is. Dit is Dan ons kami percaya Wij geloven, Tuhan, Heer. hanya Engkau yang kami percaya. Alleen u en u geloven wij. Begitu dengan Suster Benda En ook voor met zuster Wenda. yang telah Kau berikan 1 tahun kembali Tuhan. Die u nog 1 jaar heeft gegeven. Biarlah tahun-tahun ini Tuhan, Dus dit jaar, Heer. yang baru ini Bapa, Nieuwe jaar. Engkau terus memperbaharui hatinya Bapa. Dat u haar hart gaat vernieuwen. Dia telah mendengar hati yang perfect Tuhan. U heeft het direct gehoord. Hati yang Een sempurna. perfecte hart. Een volmaakt hart. Bahkan tahun ini Zelfs dit jaar. Engkau akan melihat U zult zien kemuliaan Tuhan. de heerlijkheid Engkau van de akan Heer. merasakan Ze zal voelen. sukacita dari surga. Blijdschap van de Bahkan Heer. engkau akan melihat En zullen zien. anak-anakmu akan memuji dan menyembah Tuhan Zal Yesus. loven en prijzen, Heer. Terima kasih Bapak untuk tahun yang baru ini untuk Dank u wel voor dit Enda nieuwe Tuhan. jaar. Voor Di dalam zuster nama Wenda. Tuhan Yesus In de naam van Kristus Jezus kami Christus. berdoa dan mengucap syukur. Hebben we gebeden en gedankt. Haleluya. Halleluja. Haleluya. Your love is powerful. Knees shall bow. Your love is mighty. The earth will shake. Your grace surrounding us. You're more than enough for me. Jesus, you're
surga, Vader in de hemel. terima kasih untuk hadiratmu di tempat ini Tuhan. Dank u wel voor uw aanwezigheid. Kami telah memuji dan menyembah We Engkau. geloven en vrezen. Bahkan Kau memberkati kami dengan firman-Mu Tuhan. En u heeft ons gezegend met uw Terima woord. kasih untuk ketiga yang esa. Dank u wel voor de drie. Terpujilah namamu. Groot is uw naam. Haleluya. Halleluja. Mari kita angkat kedua tangan kita. Laten we onze beide handen opheffen Terima berkat dari Bapa di surga. om de zegen van onze Vader te ontvangen. Karena begitu besar kasih Bapa Hoe groot is de liefde van dan onze kasih Vader Yesus Kristus Tuhan en de liefde van onze Heer Jezus bersama Christus. persekutuan Roh Kudus yang manis Met de Heilige Geest. telah menyertai saudara dan saya. Is met u en met u. Pulanglah dengan damai sejahtera Yesus Kristus Tuhan. Ga naar huis met de vrede van Pulanglah Jezus. dengan sukacita dari surga. Ga naar huis met de blijdschap van de hemel. Diberkatilah pernikahanmu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Zegen is uw huwelijk in de naam van Jezus Christus. Diberkatilah anak-anakmu bahkan menantumu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Zegen zijn uw kinderen, zijn uw schootkinderen Bahkan van Jezus diberkatilah Christus. anak-anakmu, En ook uw kinderen cucumu, en uw kleinkinderen. pekerjaanmu, Uw werk, pelayananmu, uw bediening, di mana engkau berada. waar u ook mag zijn. Tuhan memberkati. De Heer gaat Bahkan zegenen. mereka yang menunggu-nunggu teman hidup, En degene die op hun partner gaan wachten, Tuhan akan memberikan. de Heer zal het geven. Minta kepada Tuhan. Vraag aan de Heer. Itu yang paling terbaik. Dat is het Di dalam allerbeste. nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van Jezus Mari kita Christus. katakan bersama-sama. Laten